Frans, waar je verliest met 2-0 voor Cambuur. Is dat een terechte uitslag volgens jou? Ik denk als je de totale wedstrijd kijkt, denk ik dat het wel een verdiende overwinning is van Cambuur. Dus het is niet onverdiend. Wel een beetje ongelukkig als je kijkt een beetje naar het verloop in de tweede helft. Ze waren gewoon de betere ploeg de hele wedstrijd. En ja, wij verdienen gewoon verliezen. Ik had het idee dat jullie vrij sterk uit de kleedkamer kwamen. Ja, ik denk dat we de tweede helft inderdaad heel goed begonnen. Na 10 minuten hadden we volgens mij 1 of 2 kansen. Jozef die over een bal schiet, een voorzet volgens mij nog. En uiteindelijk, de eerste helft heb je eigenlijk wat meer achter Cambuur aangelopen en hebben ze niet zo heel veel gecreëerd. In de tweede helft hebben we eigenlijk hun een goal cadeau gegeven door een breedte bal te geven en in een counter ligt hij erin. Ja, uiteindelijk vecht je je wel terug in de wedstrijd, iets meer vanuit opportunisme. En blijf je wel in die wedstrijd en kan er nog van alles gebeuren. Alleen schiet mijn buurman aan deze kant er een aardig balletje in. Ja, dan is het moeilijk en is de wedstrijd wel klaar. Ja, klopt. Een paar kleine kantjes, niks gescoord en dan valt hij gewoon erin. En vanaf die moment hebben wij niet voetbal gespeeld en hij was gewoon niet goed van ons. Nog even terug naar het moment van de penalty. Was dat een noodzakelijke noodgreep of had je zoiets van, nou, volgens mij stond er nog een mannetje achter? Nou ja, dat moet ik terugzien. Dat heb ik zo niet kunnen zien. Alleen als je kijkt naar hetgene wat daaraan vooraf gaat. We hebben volgens mij zelf een ingooi hier op de aanvallende helft van de tegenstander. En we komen helemaal bij de keeper uit. En we gaan weer opbouwen en we spelen eigenlijk een hele makkelijke bal door het midden die we verliezen. Ja, daar begint het al en uiteindelijk moet je daarin corrigeren. En weet ik niet of uiteindelijk die tackle slim is, daar kan ik niet over oordelen. Alleen, kijk, als zij hem uit het spel maken, zoals in de eerste helft, dan kan je daar in die zin nog een beetje vrede mee hebben. Maar nu hebben we eigenlijk hun uitgenodigd om die goal te maken. En dan geven we hem zelf een beetje weg. Dat is wel zonde. En ja, dan 2-0 doet de deur dicht uiteindelijk. Ik had het idee dat er nog wel wat mensen achter stonden. Was het een ingreep waarvan je denkt van, nou, dat moest wel gebeuren? Of was het misschien onnodig? Ja, het is gewoon moeilijk om centraal, omdat je kijkt niet in de snelheid gewoon naast elkaar. En ja, het is gewoon de laatste kant om te ingrepen. Lukt niet, maar ja, wat ik heb al gezegd, de wedstrijd hebben wij al eerder verloren. Ja, dan had ik het idee naar die 2-0, je kunt misschien door opportunistie gaan spelen, door een Kvida voor in te zetten of zo. Jullie kozen daar uiteindelijk niet voor. Nee, we hadden wel al afgesproken, hè, met Frank moest erin vanwege hamstringklachten van Rens. Op het moment dat het 1-0 blijft, dat we Frank doorschuiven naar het middenveld en dat we met Sian wat dieper gaan spelen. Maar ja, uiteindelijk wordt het 2-0, dan zie je al aan die wedstrijd van ook als je dat nu doet, dan gooi je het wel helemaal open. We hebben wel geprobeerd iets opportunistisch te spelen. Daar moet ik ook soms wel zeggen dat we daarin ook niet heel slim zijn. Ik vind dat we daar wel een beetje slimmigheid missen. Dan moet je zo'n bal er ook snel in gooien. Moet je wat opportunistischer spelen. Dan blijven wij nog maar te lang doorvoetballen. Zeker de laatste 5 minuten. Dan moet je op zoek naar het geluk. Maar goed, uiteindelijk denk ik niet dat het veel had uitgemaakt. En ja, winnen zij uiteindelijk wel verdiend die wedstrijd, denk ik. Nee, ja, als je 2-0 achter bent, de 1-0 is iets anders. Maar ja, 2-0 achter is iets anders. En ja, na die 2-0 hebben wij eigenlijk niks gecreëerd en ja, dat is gewoon jammer omdat ik weet dat wij kwaliteit hebben en ja, wij moeten gewoon volgende week weer gaan. Maar het was geen optie om jou bijvoorbeeld een keertje in de spits te zetten en dan gewoon te gaan pompen? Ja, als het 0-1 is dan zeker wel, maar met 0-2 is een kleine kans nog in de laatste minuten nog iets te maken. Dus het was het eigenlijk niet meer waard? Nee, nou die 2-0 niet, denk ik. Je koos voor deze wedstrijd voor Feli Konya in plaats van Romani. Wat lag er aan de grondslag? Ja, dat is ook een proces van een aantal weken. Hè. Dan kijk je naar hoe de ene doet. Hè. Spits beoordeel je ook op doelpunten. Nou, dat is bij ons gewoon heel moeilijk. We hebben niet zoals zij spelers die makkelijk scoren. Hè. Middenvelder, spitsen. Ze hebben er bij elkaar denk ik al een stuk of 30 gemaakt met hun spitsen en middenvelder. Ja, uiteindelijk moeten spitsen goals maken en uiteindelijk als dat uitblijft, ja, dan krijgen andere jongens een kans als ze zich aandienen. En uiteindelijk maak je dan die keuze op basis van een aantal wedstrijden en niet zozeer op basis van 1 wedstrijd. Hoe heeft hij het ingevuld? Ja, moeilijk. Moeilijke wedstrijd. Hè. Kwam ook moeilijk tot kansen. Ook eerst zelf waren we heel matig aan de bal. Ja, dan krijg je af en toe een beetje van die ondankbare ballen als spits die je vast moet houden. Dus dat valt niet altijd mee. Hoe kijk jij uit naar volgende week, naar Telstar? Ja, weer een moeilijke wedstrijd en ja, wij moeten gewoon vanaf morgen weer richting vrijdag gaan. En, wij weten zeker dat het een moeilijke wedstrijd wordt en wij moeten gewoon onze beste doen en voorbereiden voor de wedstrijd na vrijdag. Er verlieten volgens mij 2 man met een blessure het veld, Van Eijden en Okita. Hoe is het met hen? Ja, dat moeten we even zien. Geen idee. Allebei met hamstringklachten. Waarbij als ik Okita eruit zag lopen, dat wel redelijk uitzag, of redelijk ernstig uitzag, maar dat weet ik niet. Die moeten nog bekeken worden. En Rens weet ik ook niet of het zozeer voorzorg was, maar die had ook wat last van hamstring. Dus of ze Telstar halen is onzeker? Ja, geen idee. Het moet allemaal morgen beoordeeld worden, dus daar kan ik geen zinnig woord over zeggen. Oh, dat meevalt. Succes volgende week. Bedankt.